Ik heb ook geen klanten. Ik ben gasten. Ik ben gasten en daar heb ik voor te zorgen. Wil je ook bakje? Zwart bakje, hè? Zwart bakje, prima. Vanavond is er de Brits Club Ready. Komen, ik denk vanavond 112. 2 koffie. 2 koffie, doe maar. Dan moeten er 2 op, Hetty. Heb je geen oude kaart meer? Nee? Nee? Oké. Oké, prima. Alsjeblieft. Wat zo mooi is aan de horeca. Nou, eigenlijk is alles mooi. Maar de mooiste factor van de horeca, je dienstbaar opstellen. Ik volg u. Rooibosje, groen. Wat je erin stoppen krijg je wel 100 keer terug. De 30ste is jouw jubileum. Goedenavond heren. Ja, de 30ste. Dat is ook mijn verjaardag. 10 jaar terug toen werd ik 65. Dan kan we uitrekenen hoe oud ik nu ben. En dan zit ik eigenlijk al 60,5 jaar in het vak hoor. Want ik ben in het voorjaar begonnen in 1958. Ik was net 15. Ik moest nog een arbeidskaart hebben op het arbeidsbureau. Want ik mocht eigenlijk nog niet in de horeca werken. Ik was eigenlijk bezig lasser te worden. Want ik wou naar Saoedi-Arabië. Dan kon je geld verdienen als water met die pijpleidingen lassen. En ineens komt een oom van mij. Die werkt in de Valk in Franeker. En die kwam bij mijn ouders dus. En die zei, is dat niks voor Johan? En ik ben er nou nog een. Echt een gastheer. Dus niks op aan te merken. Typisch een horecaman. Heel bijzonder. Ja, dat is gewoon een kanjer in begrip van de Hallingen is dat een kanjer. Steekt er een vinger op, dat ziet hij uit zijn ooghoek. En 75 jaar, wat wil je nog meer? En dan er zo uitzien. Je kent hem ook al van vroeger. Ja. Ja, het is voetballerij hè, voetballerij. Ja. Destijds van de voetbalvereniging Hallingen. En kon die ook wel een beetje voetballen? Hij kon hartstikke goed voetballen. Ja, zeker. Ja, ik heb bij Robuur hè. Ja, maar bij maakt niet Robuur, ja. Ja, ik heb al wel een jaar of 10 in het eerste gespeeld. Hè? Ondanks dat ik in de horeca zat. En soms maar 1 keer in de week kon trainen. Ja? Maar je stond er wel. Ik stond er wel, ja. Had je trainen bij koffie? Ja, door. Ja, Polonaise. Ja, zelfs die Franekers komen hier naartoe om een beetje op niveau te kaarten, hè. Ik hoef het niet te doen, maar ik mag het nog doen. Ik ben fit genoeg. Ik heb er nog aardig iets aan. 10 jaar hier al in Ja, Trebel. 10 alweer in Trebel. Ja. Want wanneer stopt Trebel? 1 november volgend jaar. Dan is het finaal gebeurd. We hebben net zoiets van Trebel stopt, ik stop ik. Nee, want dat wil ik al mijn laatste kunstje van maken. De verhuizing naar elders. Oh, je hebt de theetjes al? Ja, heb ik. Dank je wel. Komt ook wel eens wat verkeerd uit, want ik heb ook 2 gezinnen verloren door mijn 100 uren in de week. En tuurlijk, we gaan nou, we zijn in de buurt van elkaar blijven, want die mannen van mijn exen, dat zijn zwagers voor mij. Nou, dat komt ook niet zo vaak voor. Hè? We hebben ze mist. Hey. Heb je dan nog wel tijd voor de liefde? Ja, nou ja, kijk eens beneden. Het zijn allemaal vrouwen. 80% is vrouwen. Nee, maar dat is gekheid. Maar ja, er zijn wel wat vriendinnen niet een vaste relatie meer. Maar dat moet ook niet.